Het moet een wonder neemt worden dat op de plaats van de Boersma's net in je verwonnen rekken. Jem knapt nou en toeken kwam als speren door het dak van plaats en wenhoes. Oh, dat mag je zeggen. Een ravage wie het en dreig op te romjen, omdat er asbest in de dakplaten ziet. Had je de eerste week een wamper gedrukt? Ja. Maar ja, het best man er al je bij. Dat was eigenlijk een paniek geworden, zo wat. Ja. Ja, dat taken. ben je niet. Ik ben nice in het landelijke nice. Dat is wel heel gek. Ja, want wat Ja. kwam er al hier heen? Nou, Jim en Hart van Nederland, NOS Journaal, Jeugdjournaal, Alle kranten. alle kranten. Daar hebben we de hele snij op druk mee gehad. Op een paar zalen, wat een woord is dat. Het wie dan ook een opmerkelijk en gevaarlijk verschijnsel. Ja, zijn gelukkig wie in de band al hier in het huis. Dan heb je hem leiden om huis heen. Ja. Als die op een holle krijgt, ja, het wie gewoon mooi waar van tevoren vertellen wie in zijn boeten was. Het wie geen hudden of het wie heel stil. Dus je hebt een beam terug in het dak van je wengedeelte. Ja, deze hele hals, dit tussensteek, dat lijkt helemaal aan Spaan. Er ben al je naar je pannen op kwam, naar je dagwater, dan hadden ze er vastlijn. En de boosdoeners hebben we zelf maar omhellen. Ik zei, dat we al net volle van oerblunt, van de BM. Ik zei, de rest het helle weg om. Het gebeurt dus net weg. Ja, God zit er nog in, hè, in dak. Ja, het gaat, zit er nog in. Laten we er van de wind direct mooi in zetten. Het is, nou, het had wel een maand of jou door voordat het klaar weer rond weer met de verzekering. Nou, toen waren het juist. En die hele kapmateriaal, alle platen, alle ruit wat eronder zit vanwege de asbestsanering, materiaal hier aan. Dat moet er helemaal leeg. Nou, we zijn er bij voor de winter, maar net maar hoor. Maar die hebben nog even bewaren. Ja, deze komt uit het museum. Die dwarsbouwer dus bij had. Hopsakee, dwars door het dak houden. Als een speer, door Als het een dak. speer dwars door het dak heen. Door 2 morgen in het hoekje er terug. Kon ze er nooit bij krijgen. Die is echt heel lang zitten blijven. Alle taken met verder in de containers voortgegaan, maar ik zei, deze wil ik net mis. Want die had nooit de gevaarlijkste geweest dus. Dit is een herinnering. Ja. Ja. Maar goed dat ene die je noemde, zie je. Ja. Het is het rode beelkruis, dat weet ik net wat er maar die gebeurt.